Er wordt al jaren praat over een oren invulling van het Harddraverspark in Dokkum. In het verliezen waard een moosje onnaam dat sportclubs uit de stad net dwongen hoeven te verhuizen. Maar toonsituun waren dochs een tal nieuwe plan presenteerd onder de gemeenteraad. Nou, het eerste scenario wat gepresenteerd is, dat is een scenario van een soort kunstpark. Daarin zitten dan hele mooie kunstige onderwerpen met een hele hoge ambitie. En daar probeer je dan een hele hoop bezoekers te krijgen. Het tweede wat presenteren is de Bouke Tuinstra. Die had zien van hoe ik met recreatie en woningbouw iets betaalbaar met je kennen. En het derde wat presenteerd is de situatie van als je nou die twee samenvoegen. Hoe kun je het beste van de beide werelden bij elkaar zetten. En tenslotte wat ik even zien is van ja, als je nou helemaal niks doet, dan moet er ook wat gebeuren. Dus dat gaan we nog even in beeld gebracht. De kwestie lijkt gevoelig en staat het op een soort bezwieren. Seizoensport in Dokkum concentreert worden op het Tolhuispark. Dat bij Kwiek nog wel zit. En zij binnen net wie is maar de gong van zaken. Gisteravond zijn de 4 scenario's gepresenteerd. Terwijl wij de afgelopen 2,5 jaar samen met de andere sportvereniging van het Harddraverspark indringend gesproken hebben over de sportconcentratie hier op het Tolhuispark. Daar is gebleken dat we daar niet uit zijn gekomen. We hadden geen draagvlak. Even los van de wens van de kaatsvereniging en VV Dokkum dat ze heel graag op het Harddraverspark willen blijven. Maar we hebben wel serieuze gesprekken gevoerd. Daar zijn we niet uitgekomen, geen draagvlak. En dan ben je toch wel verbaasd als je gisteren de wethouder hoort zeggen de sport gaat naar het Tolhuispark en ze moeten maar inschikken. Ja, dat proces is niet goed. We zijn het laatste half jaar, hebben wij geen gesprekken meer met de wethouder gevoerd. Niet meer dan dat er een rapport zou gaan komen. Nou, als je even in het proces waarom komen, dan is er al jarenlang praat onderling over elkaar. En eigenlijk van, met name met de sportvereniging, te praten over van hoe kunnen we dan de sportconcentratie op het Tolhuispark doen. Dat is op een gegeven moment is dat eigenlijk verleden jaar stoppen op een bepaald moment. En toen hebben we in november als college onderricht zijn van, maar we toch één keer een ultieme poging doen. En uit die ultieme poging zijn we willen eerst maar dat hier in gesprek en zien van wil ze uiteindelijk dat er een ontwikkeling plaatsvindt of net. En dan maken we dus net van tevoren van alles en nog wat proberen uit te onderhandelen. Dat had geen zin, want je moet dan eerst een goede kernuitspraak van de riet. En dan komt het hele proces, want dat moet echt nog gebeuren. Het hele proces maar lezen, hoe kunnen we het invullen. Als er bijvoorbeeld faceerd worden, maar neem aan op, dat hele participatieproces komt dan nog op gang. En dan wordt iedereen er gewoon goed erbij belussen. Het gaat nou om de riet goed te informeren en goed te zien van de elkaar maken worden. Er lezen ook verschillende varianten voor. Gewoon met de nedige risico's. Maar uiteindelijk moet Dokkum er beter van worden, denkt de wethouder. Het gaat net om het verdwijnen van de sportvereniging, maar het gaat erom dat het een kernvraag is. En die kernvraag is, wil je dit park ontwikkelen ten behoeve van de versterking van de binnenstad? En er is hier al jarenlang te praten over van, hoe krijgen we dus de detailhandel, de horeca, dus alles economisch gezien in de binnenstad sterker, zodat we het voor de toekomst de wijze kennen. En dan haast investeringen nodig en haast ontwikkelingen nodig. En we gaan nou eens zoeken de maximale ontwikkelingen die te wijze kennen. En in die zin ontstaat dan dit soort situaties. Plus daarbij, er is ruimte in het Tolhuispark om de sportconcentratie te dwingen. Als de sportverenigingen krijgen wat ze nu ook hebben, dan kan dat niet ingevuld worden op het Tolhuispark. Er is er domweg geen ruimte voor. En er zijn nog andere dingen die spelen. Er is sinds kort bijvoorbeeld een hockeyvereniging die ook al op 150 leden zit. Die zullen ook een plekje moeten hebben. Kan je misschien nog wel in combinaties denken, maar er moet wel een plekje komen. En dan maar niet te praten over de invulling van evenemententerrein, waar de vorige wethouder ook nog een opmerking over heeft gemaakt dat dat ook op het Tolhuispark moet komen. Nou, die dingen kunnen gewoon niet. Maar gewoon de sport Harddraverspark verplaatsen in dezelfde omvang zoals ze nu hebben, is niet in te passen. De komende tijd moet zacht worden naar het draagvlak voor de nieuwe invulling van het Harddraverspark en zal alle partijen meepraten kunnen over de plan. Op het moment dat er dus dadelijk door de riet een debat vierd wordt en er komt een bepaalde richting uit. Vanaf dat moment moeten wij met al de stakeholders in gesprek gaan, want dan weten we met welke richting we naar de stakeholders te moeten. En dat de riet zegt van er moet een ontwikkeling komen op het Harddraverspark, dan weten we dat duidelijk maakt dat die ontwikkeling er komen moet. Dan kunnen we volle helder en duidelijker wijze, want oors dan bellen ze in een fase te zitten van ja, misschien dit, of misschien dat, of misschien sa en misschien hier. Maar dat levert niks op. Nou, ik hoop dat de wethouder begrepen heeft dat dat niet de charmantste hoofdprijs zal verdienen het laatste half jaar.
Dus ik hoop echt dat wij weer als verenigingen betrokken worden. En wij zijn niet de eerstbelanghebbende bij het Hardraverspark, maar wel het gevolgplan wat er achteraan komt. En het ene plan kan niet losstaan van het andere plan. Dus ik hoop dat we nou serieus weer aan tafel kunnen en ook een serieuze gesprekspartner zijn.